beste leerlingen van HAVO 3. Het is slim om even dit boekje erbij te pakken, want we gaan het hebben over hoofdstuk 2, staatsrechtgeving van Curaçao. En dan paragraaf 4, de verkiezing van het parlement. Dus paragraaf, de verkiezing van het parlement. Ik heb wel een aantal dingen geel en groen in gemaakt van belangrijke dingen die ik wil behandelen. Dus pak het boekje er even bij. We gaan kijken van hoe wordt het parlement gekozen? Hoe komen de partijen erin terecht? En hoe komen bepaalde personen erin terecht? Dus we gaan kijken naar de verkiezing van het parlement. En vooral, hoe kun je gekozen worden? Welke partijen komen erin? En uiteindelijk, hoe wordt het bepaald? Welke personen uiteindelijk ook inkomen? Dus daar gaan we naar kijken. De verkiezing van het parlement. Verkiezing, election, parlement, parlementen. Nou, waar gaan we zo meteen als eerste even naar kijken? Hoe word je lid van het parlement? Ja, überhaupt. Waar moet je dan aan voldoen? 1. Je moet lid worden van een politieke partij. Van de PAR, of de PIN, of de UP, of de FDK, of welke partij dan ook. Ja, of de MAN. Je moet er lid van worden. En dat is gewoon dat je inschrijft en dat je elke maand meestal wat betaalt. Wat contributie. Wat lidmaatschapsgeld. 2. Je moet zien dat je op de kandidatenlijst terechtkomt. Dat mag vanaf je 18e, mag je gewoon ook op een kandidatenlijst geplaatst worden. En 3. Je moet deelname nemen als politieke partij aan de verkiezingen. We hebben wel gezegd, je moet meedoen aan de voorverkiezingen en zo. En daar moet je doorheen komen. En dan moet je deelnemen aan de verkiezingen. En wat is dan het doel? Zetels winnen in het parlement. De kandidatenlijst, die moet ervoor zorgen dat je zetels wint. Die kandidaten moeten dan ook in het parlement terechtkomen. En die moeten zoveel mogelijk plekjes, zetels, winnen in het parlement. Wat is het parlement in Curaçao ook alweer? 21 plaatsen. Elk van zo'n plaatsje noemen we een zetel. En zo'n zetel is eigenlijk gewoon één plekje in het parlement. Hier zien we mevrouw Suzy Reumer. En zij is 1 parlementslid voor de PIN. Ja, dus 1 zetel is 1 plekje van de 21 in het parlement. Vervolgens, hoe worden de zetels verdeeld? 21 zetels. Hoe komt het dan dat de PAR er 6 krijgt en de MAN er 5? En eentje voor Curaçao di Nostur en eentje voor Partido Progressivo of Movimento Progressivo. Ja, een aantal voor de MFK. Ja. Hoe kan dat dan? Hoe krijgen ze het voor elkaar? Nou, die politieke partijen doen dus mee aan de verkiezingen. Hun doel is om aan plekjes te winnen in het parlement, zetels. En wij hebben in Curaçao het zogenaamde evenredigheidsstelsel. Dat betekent dat aan de hand van het totaal aantal stemmen er naar verhouding wordt gekeken van hoeveel stemmen moet je halen voor 1 zetel. En het moet naar verhouding zijn. Dus er wordt goed gekeken naar het totaal aantal stemmen. En aan de hand daarvan, naar de verhouding, wordt er gekeken van hoeveel zetels krijgt een partij dan. 1 heel belangrijk begrip hierbij is de zogenaamde kiesdeler. Hoe bereken je die? Het aantal zetels, in dit geval 21. En dan neem je alle stemmen die er zijn uitgebracht. Maximum kunnen dat ongeveer 175.000 zijn in Curaçao. Maar het zijn er een stuk minder. Hopelijk iets van 140.000. En dat gedeeld 21. En dan heb je de kiesdeler. Die heel belangrijk is voor het berekenen van het aantal zetels dat een partij heeft gewonnen. Nou, bijvoorbeeld, hoe werkt dat dan? Hoe wordt beslist wie er in het parlement komen? Daarmee bedoel ik welke partijen en ten tweede welke